Alright guys, welkom terug op het channel. Het is boy mas Duncan Donuts. Ons is hier zo op Bouwsand Park. Die Sanlam Boland Top 12 ronde 4 is hier. Ons het vandaag hier zo van Safkol versus Hillcrest. Baie groot wedstrijd. Baie wat mondelijk kan gebeuren. Maar kijk, wat zijn die mensen? Wat zijn die players? Wat zijn die coaching staff? En wat is je gevoel van die top 12 zover? Wat is ook de highlight van die top 12? Zo voor die afgelopen 28 dagen wil ik interviews doen dat ik over 3 miljoen views gekregen op al mijn platforms. En voor dat zeg ik baie dankie voor jullie wat intune. Maar alsjeblieft, die belangrijkste is, like die video, ne? Like die video. Like gauw die video, nou. En subscribe, ne? Dango! Waarom ken je me zo is? Ja. Als je spelen voor Safkol. Nee, hoe kom je voor Safkol? Spjaro Safkol. Dat is te laat. Als nog een beetje op. Als nog een beetje. Het ook een stil van mensen, maar laat hem dit zeggen. Nee. Kan je elkaar doen. Hoe lang terug is er nog een stil? Ja, lang terug. Oké, zo zie je dat hoor. Hij is een achterdier. Zo ja, als kijk maar naar de achterdier. Kijk naar de achterdier. Dat is gaat die achterdier of laat voordier. Wat de achterdier? Oké, als hij bijna is of hij scoort, krijg dan gaat hij voor die easy routine winnen. Maar als ik hier reply niet, dan is dat die ik niet. Het gevoel wat ik kan beschrijven, want dat is diep. Als ik zij wel speel, ze kan niet, maar ze kan niet. Oh man, I just live by keep going. No matter how hard it gets, just keep going. Everyone's going through their own thing. And Als hij jouw final prediction. maar ik zou like Safis met inkomen. Safis! Volgende jaar is gaga. Wat is jouw plannen voor 2026? Ik heb er gehoord, iemand in de kraan die me gezegd, hij gaat spat van Safis af. Zo, als het iets wat ze kan announcen, of kan ze dit van met ons deel. Dank. Ik is hier samen met Duncan Donuts. In the studio, you gotta have some brain, otherwise you'll go insane. Whoa, I done see it all happen from the top. Niggas stumble once and then they lose it all. Same, whoa. My suckers are small cause I be carried as like. Ding wat ik altijd vir die mense sê is room groot. Ons is hier met 3 mannen wat kon supporten. Sê me alsjeblieft, wat is hulle naam? Stel net jouself voor. Ryan Van? Lewis. Ryan Lewis. Zij die G van die Soutografie? Zijn die G van die Soutografie in? Dylan er is zo. Die groot Dylan er is zo. Oké, ze hebben gewoon net voor wie support jullie vandaag? Safko! Safis op niks. Ken jullie Safis zijn nummer? Niet nog eens. Maar de kinderen net. Nazim Wood. Nazim Wood. Als hij jouw favorite player is, Safis. Nazim Wood. Zij die dampies. Zij die dampies. Nou, zeg je nou, ja, hij 3 wat in ogen noemt, staan niet achter die camera. Wat is jouw boodschap voor jullie? Owens, geniet van jullie. Ik weet jullie doen jullie beste. Kijk hier, ik is hier voor jullie man. Next jaar gaat jullie helpen. En zij Safis staan nog een kans om daar aan die semis te komen. Ik is een Safis supporter, mijn bro. Maar als clear. Robertson en Saldana. Als hij jouw final prediction. Maar ik zou like Safis met inkomen. Safis! Volgende jaar is gaga. Right guys, onze vandaag is met iemand wat ook bij een groot naam is. Zo bij Safis. Ik moet hem maar gekregen, maar dat allebei van mij weg met zijn kach en alles. Dus zeg maar, stel gewoon net voor wat die wat nog niet kennen. Ik is Jason Bekes, scrummer van Safkol. Zeg maar gewoon eens, Jason, hoe dat bij jou gevoel om te gaan zien, hier aan de span top 12 toe in. Die moet zij toeschouwer worden. Ja, is een gevoel wat ik kan beschrijven, want dat is diep. Want zij wel speelt, ze kan niet, maar ze kan niet. Zo, het is maar moeilijk. Iemand zoals nou zit ook als mijn naast weet ik ook voor die mannen. Alsof zij bij via. Ik was daar, nee. Maar die wat nog niet kennen, zij is ook martial arts of wat noemen ze, karate of wat noemen zij? Ik heb stoei, mat wrestling, die cirkel en zo. Ik heb eigen doen ook. Die zijn bij jou voor gekomen natuurlijk. Ja, ik was 2 keer in Egypte, 1 keer al hier in mijn laatste. Toen er 16 was ik in Frankrijk geweest. Zij zit travelen ook. Ja, dat voor jou in Irak zijn, als je nou voor die mannen moet vada. Ik denk dat is waarvan die skills komen. Groot mannen duiken. Dus overal skills, dat helpt nogal bij jou. Wie is jouw favorite player voor Safis? Ik kan niet. Nummer 15, Hanering van Wijk. Hoe kom? Jong speler, upcoming player, bij belovend. Oké. Yes. Laatste ding, een boodschap van jou. Van jouw kant af, wat zijn voor jouw players wil gaan? Ik denk niet, maar die andere game van de Oost gaan ze het wel gehad. Maar zoals finish strong, is al. Baie dankie Boeta. Een gaan niet thumbs up bro. Hou je. Vandaag is ons hier samen met
Morgan. En nou van? Williams. Morgan, Williams. Sê maar gewoon net. Ik vraag me niet. Die mensen, misschien willen die mensen gaan zitten, of misschien geld sturen of zo. Dat weet je Mensen weten nooit, ja. Sê maar gewoon net van wie support ze hier zo. Alle jaren, afkomen ik me gaan bouwen. Ik is het gewoon tussen Granny. Sê maar gewoon net, wie is jouw gunsteling player van Safkool? Dus ik zal niet een geheim maken van Clyde. Ik weet niet of je vandaag jullie maat. Ik kan zien. Ik kom van zijn spel. Net van zijn spel of misschien van oma zijn persoon op? Ja, zijn spel is heel goed. Zeker? Doe het zeker. Oké, sê maar gewoon net. Die top 12 is nou hier met ons, is nou bij rond 4. Dus gaan volgende week is de laatste week van die uitspelen voor semis te gaan. Wie denkt zij gaan semis spelen en wie denkt zij spelen in die finale? Dus ik heb nog een groot gevoel voor Safkool en die semis. En als dat mijn twee spannen is het Safkool en Bottervier. Finals, Overbuk final? Semis en finals. Gaat alle elkaar die semis krijgen en die finals? Ik denk in die semis, maar de kansen voor die finals is mij heel groot. Ik weet niet hoe ik zo voel, maar ik geloof het wel. Ik vond het een beetje weird dat alle elkaar die semis en die finals krijgen, maar nee, wat dat is. En dan gaat ik weet niet wat gaat Boland reëel hebben. Alsjeblieft Boland dat ze luistert. Die man wil Samen in Botla moet semis en finals spelen. 10 elkaar. Zoals kijk maar wat hulle gaan uitdruk. Laatste ding, een boodschap wat zij kan geven aan Safi en die hele span staat achter die camera. Wat ik wil zeggen is, Oos weet ons waar van Oos van die begin af streven. Succes. Alright guys, dus vandaag is samen met de player van Hillcrest. Stel alsjeblieft jou voor wat die nog niet kennen. Ik was Denzel Macete, speler van Hillcrest. Die groot M. Zeg maar gewoon net, wat denk jij zo score prediction voor vandaag zijn game? Score prediction, ik denk aan een lekker tabiniekie weer, ik zeg even in onze gunst. 28, 25. 28, 25. Oké, als hij bijna na is of hij score krijgt, dan gaat hij voor die easy brute winnen. Nee, ik zoek al lang. Maar als ik hier reply niet, dan is dat die ik niet. Vanuit een boodschap wat ze wil geven. Voor jouw supporters en dan voor jouw span wat nou vandaag speelt. Het is maar zo'n andere feeling om buiten de vier lijnen te staan en te kijken. Zo, is dat een boodschap? Nee, niet voor de supporters eerst. Kijk, onze supporters zijn amazing. Zoals je kan zien, mensen travel samen. Die been is een lijn. Ja, nee, alles naweek na naweek is er nummers. Zo, ons waarderen het immensely. En voor die boys, ons werkclub had er niet weer. Om met daar een plan te komen uitvoeren. Zo, ik denk die man naar die plan uitvoeren na weer. En ik denk dat ze aan die wind krijgen. Steek er maar niet op toe aan. Ja, man, dank je. Ik is Dijk, al die jaren Safkool. Ik speel ook van Safkool. Al die jaren gespeeld van Safkool. Vandaag is ik een supporter met hart en ziel. Smart man. Wie is onze gunsteling player van Safkool? En hoekom? Op je eindelijk, ik gewoon ook als individuele player. Als hij zijn kan brengen voor die span. Ja, maar ik zoek hij favoriet. Hij is mijn klong. Wie is hij? Cameron Julius is mijn klong. Nee. Cameron Julius. Smart. Zo Cameron Julius, mijn eerste. Als hij elke boodschap, hij nou achter die camera staan. Wat is die boodschap van Cameron? Vandaag hij moet hier zijn beste doen vandaag. Wat hij altijd doet. En ja, naar die span kan geven. Dat is het beste. Smart man. Wat is die prediction? Hoe ver denk je gaan Safis komen in die competities? Weet nou, die stakes is een beetje nou 10 aan de kant om semis te gaan. Zal daarna ook nog winnen weer vandaag voor de Lises. Ja, op het ogenblik is het maar taf voor ons nou. Zo, alles is altijd achter die. Hij is achter die. Zo ja, als kijk maar naar de achterdier toe vandaag. Kijk naar de achterdier toe. Safis gaat die achterdier of naar voerdier? Wat de achterdier? Zo'n voerdier. Ja, als dat voor ons. Safis gaat die achterdier of naar voerdier? Wat is Safis achterdier? Had je achterdier niet? Zeg maar gewoon net. Hij achterdier verschil hem goed. Zeg maar gewoon net. Op boodschap, zeg nou dat die hele spannend achter die camera staan. Wat is die boodschap voor Safis? Guys, alles sterkte voor als pauze aanpak die. Zo, een statement. Ons het net wie statement hier vandaag. Wie is ons en wie Safkool? Ons naam was klaar daar. Zo net wie naam gewoon weer wij zien vandaag op de laatste. Zoals laatste tijd doen we dat. Laatste tijd doen we dat. Oké, dank jullie. Die namen zijn maar ons. Sterkte maar niet op te kijk, die man gaat ik al hier in doen. Alright, wat dag is u samen? Donovan. Van? Van Lido. Nee, jouw van? Van der Wald. Oh, Donovan van der Wald. Yes. Zeg me gewoon net, wie is jouw favorite player van Safis? Dway. Dway? Yes. Dway. Benjamin of Real? Nee, Dway. Als du niet Dway? Nee.
Nee, Benjamin Dwight. Hij mijn favorite, hij. Oké. Sê nou Benjamin, het achter die kamer gestaan. Wat is die boodskap om? Wat ik zeg, als die met die spelen. Hilkes. Ga niet winnen. Ga niet winnen. Nooit. Hij is die boodskap van Benjamin. Ja. Maar wat ik wil zeggen is dat goede rugby en ik geniet het. Hoe lang support om nou van Safis? Nee, ik support niet, want ik heb dit nog gespeeld. Ik support niet van Safkol, want ik heb dit nog gespeeld. Nou, we staan niet zo mooi niet, jong. Ik kom kijken voor dag voor Safkol. Nee? Maar als een favorite player en alles, maar support. Als een favorite player, maar bestaan. Oké, waarom ken je van Safis? Ja. Als ze spelen voor Safkol. Nee, hoe kom je nou voor Safkol? Speel gewoon Safkol. Hij zegt, nee man. Hij zegt, Safkol. Nee, ga je spelen, ik zeg. S-A-C-F-A-O-L. Safkol! Weet je hoe we wanneer? Kijk mijn Facebook video's, maar ik heb laatst een video gemaakt wat ik zei. Als een lightie wat viral gaan het op TikTok. Zat hij maar geleerd het regie. En hier zat die man bizar. Zo, dat is weer eens die paar wat social media. En ik heb op de oude dag gezegd, sterkte en zo die man uitgekomen om te doen. Zo, great stuff. Dan vergeet de like, dan vergeet subscribe, wat is het kan. Hou je. Maar right, dus vandaag heb ik naar Baie gehoord. Safkol supporters, stel alsjeblieft jezelf voor. Ik is Roman Boysen. Roman Boysen. Je hebt al ooit voor Safis gespeeld of wat zei maar net ze kijk van die kant af? Ik heb een paar gamepjes gespeeld, maar ik was nog niet een hoog kaliber speler, maar toen word ik maar supporter, man. Oh, dus je was een gevoel om te gaan supporten. Ik heb dat try, man. Ik heb dat try. Nee, hij is ver na van die mensen trainen ooit in zijn man staan, je stapt af. Zeg maar gewoon het, wieso favorite player van Safis in, hoe kom? Benjamin Dwight. Hoe kom? Van Oost komt nog al jaren aan al in. Ik kan hij maar net kwaai bond, man. Nee. Zo wat gaat hij worden? Hoe spelen het gaat hij hele bond wat hij leert. Jij weet dan, Benjamin Dwight is een van Safkol's beste spelers wat hij nou al over jaren gaat het. Je kon produceren toch? Yes. Maar zo zijn nou Benjamin Dwight nog achter, ik kan maar gaan staan. Ze zijn maar zo beroep van jou. Zo wat zal hij boodschap nog omgewisseld? Yes. Dus dan nou op je oomlik loop met al die stories en goed van Benjamin Dalk weggaan. Ik wil niet negatief klinken, maar Benji alsjeblieft. Blij. Ik zeg blij Benji. Ik zeg baie dankie voor de tijd. Ik ga nu nog veel voor hem te spelen. Uiteindelijk zeg maar wat gaat baie goed spelen, dus ik ga nu nog voor gaan. Los lasagne goed, los lasagne goed. Oké. Dat is heel maar hier. Sterkte maar niet op te halen. Ik zeg fan man. Nee, dankie man. En zo mij geroepen toen ik onder een loop. En nou ik nou voor hem gevonden. Nee, nou wil hij maken van jullie van mij nou kennen. Hij wil niet naar mij nou praten. Zeg maar gewoon net. Vandaag als we zien samen met Gado. Ik ga niet zeggen Gado. Gado, ze hebben nog een even mijn naam. Zoek je bij zo. Natuurlijk. Ze hebben gewoon net van wie support zijn vandaag. Ik is een Safkol fan, man bro. Hoe kost die zijn hem weg? Nee, is koud man. Oh nee, respect. Wieso gunsteling player van Safis? Benjamin Dwight. Nee, hoe kom? Is mijn kapitein meneer? De kip is. Nice man. Ik weet niet wat hij nee man. Hij speel op de veld en alles is goed. Hij zit Safkol zijn beste player. Ik wil niet met die oemen gooien, daar zit hij. Zo, het is niet een player, het is een poorter. Hij man kind van alles. Ben zit nou achter die camera staan. Wat zal hij boodschap voor hem gewisseld? Niet net voor die top 12, ook voor hem. Wat hij zeg maar nog moet vatten. Die mens wie is meneer. Baie goede mens. Zij mindset alles van wat hij heeft. Zien ze. Ik wil niet, hij moet nooit vergeten waar vanaf ik kom en wat hij gaat en wat hij niet gaat. En dat heeft nog nooit zijn kop goed gemaakt, bro. Die kapiteinslag en ik meen, sorry voor die bino. Die kapiteinslag wat hij ik meen die moest nou Safkol is beschikbaar bouwen. So, die kapiteinslag die zijn kop groot gemaakt is. So, hij is nog steeds diezelfde mens. Hij nederigheid in wat hij. Kwaai bro en ik like zijn van hem. Ja. Nice solid. Als al bro, hij moet net die mens blijven. Zien, hij moet niet voor anderen. Amper zo even jaar. Ja, even jagen elke dag. Iemand heeft me gezegd, als ik een overbak final, Safis in Botla, dan is het moeilijk. Kijk, als ik die mensen vandaag stamp in zal daarna verloren of wat? Nee, zal daarna verloren. Had ik nog een kans om te staan? Nee. Ik zei niet, ik ga die final spelen in Nier. Nier is nog, ik denk is te laat voor mij niet.
Ik denk is te laat. Als nog een beetje op. Als nog een beetje. Nee, was hij is klaar. Nee, niemand is beter, zei hij niet. Zij is die beste. Right, vandaag was hij samen met Raiz. So zeg maar wat, zij moet nou iets op een banaan. Hoe lang doen ze al wat ze doen nou? Als hij lang was, al lekker tijdje. Voor die hele top 12 of voor die top 12 ook? Voor die top 12. Nee. Wat was die maalste ding wat ze al ooit... Dan een klein beetje terug. Wat was die maalste ding wat ze gezien het, wat zij moest uitgezoden die op je veld? Als het meestal light is, wat... Alle vat die mensen goed... Meestal van... Mensen ook kalen van hulle goed te raak weg. So en dan het zei ja, to save the day wat met jou kuip en wat en dan. Ja, maar het kijk dan niet naar die mensen. Ik hou ervan. Nee. Ik hou van mijn job. Als moest amper zo een macht bizarheid man. Ja. Policeman. Graag. Die zeggen gewoon net als misschien supporters is wat denken aan om moeilijk te wees, wat denken aan om likes wat denken aan om te steel. Wat is hy vir hulle sê? Nee, ik zou maar net zeggen, los die kakken man. Hij is beter dan in je leven om te doen man. Soos wat? Geef een voorbeeld. Soos, de highlighter in de avond, skarrel, blokjes optellen, zulke dingen. Ja, bizar man. Wat hij wat zij doen? Ik heb toegestaan voordat ik op die bizarre klom en blokjes optellen. Ik heb ook al stil van mensen, maar later van dit zeggen, nee. Kan je aan elkaar doen. Hoe lang terug is hij nog een stil? Ja, lang terug. Oké, zo zie je dat hoor langs. Dat is nou kort. Nee, is er echt goed. Steek daar, hè. Check jou. Enzo Souls. Enzo Souls. Zeg maar gewoon even wie support wat daar is zo. Ik is eindelijk het Z-Boy supporter wat ik uit van mijn dorp, Safkool. Respect, ja, respect. Omdat zij nog wat Z-Boy support, moet ik jou vragen, wie is jouw gunsteling player van Safies? Van Safies, Sluitzijdcups. Sluitzijdcups. Hoekom? Daar maar net spoed, daar maar net alles in een lezen kan je baie mooi. Smart, ja. En ik speel zelf ook wings, hoe ik kijk op naar man. Zo, Sluitzijd, bij je groot supporter, joh. Zo alsjeblieft, doe nog goed in die gemeenschap ook, niet op je fiat, want als mensen wat actually opkijken naar jou, ne. Zijn dan sluit het nou achter die camera staan. Wat is de boodschap om ons, want hij gaat dit in de video zien. Ja, hij is een eister en hij inspireren man, baie man. Nee. Dit is het talent wat hij doet en zo. Nice maat. Mag je beste span wenselen, ja, aan die boek kan het komen. Als jij moet daar, niet die dagen, hè. Ah, yes. Alright, oh, die samen die Rainbow Powerhouse van Hielkeren. Zeg me gewoon net, hoe voelen jullie win bij jou? Eerstens wil ik net dank zeggen aan de hemelse vader wat het mogelijk gemaakt heeft voor ons. Ik denk, het was van laatst week zo'n zwak performance in Ebenstijl. Heeft die mannen bij elkaar gekomen in een weer groep. En ik wil maar net dank zeggen voor die boys, waar die confidence in elk geplaatst heeft. Dat ons vandaag die W kon gekregen. Je hebt bij jou ver gereisd natuurlijk. Maar het einde van die dag dat die vruchten kon plukken bij ons. Dus zeg maar gewoon net, als dat ook een boodschap was, dan geef je support. Dus ik meen, kijk hoe gaat die mensen aan, die drummen en die trompetten, het blazen al vanaf. Kijk, begin het. Als dat ook een boodschap voor jouw supporters. Ik wil net zeggen aan die mensen, mijn familie eerstens, bij die huis. Ik wil voor jullie zeggen dank je. En dan wil ik ook dank je zeggen voor die mensen van die Python, van die Wellington wat uitgekomen is vandaag. Het gaat niet altijd zo zoals het wil, hè, niet. Maar dank je dat jullie nog altijd in ons geloven. We rise in pride. Nou, je moet zeg dat we die top 12 hè. Ga niet in. Ik ben Savano Davids. Savano Davids. Almachtige Savano. Zeg me gewoon net, hoe voel je die wel over jou? Ik weet, het mag niet lekker zijn, maar explain voor ons je emotie. Zoals ik zei, als je lekker om op je eigen thuisveld te verloren. En het gaat niet altijd naar jouw kant, dus je het belenen, maar op het einde van de dag is het, als je te veel fouten gemaakt, als je het zelf de game laat kosten. Ik denk maar niet, als je zelf te blij, maar ik geloof niet de boys gaat blij lenen en ik geloof als het gaat steken die er komt. Alright, solid. Een boodschap wat ik dan geef voor die boys? Wat ik voor die boys kan zeggen is, stiek uit, doe niet werk en hou aangeloven aan jezelf man, van de einde van de dag is het, als je je kop hoger houdt, dan gaat je energie gaat flow naar de next man toe en zo gaat het allemaal groeien als een unit. Zo boys, hou niet aan, geef je beste, van niet de beste is goed genoeg. Hou je Savano? Baie dankie voor de tijd. Dank hou je sterkte van die rest van die top 12. Afrikaans paraat. Laat ik maar die Engels paraat en dan mas communicate zien. Alright guys, je ziet me een baie groot naam van Safkool. Stel ons jou voor wat die wat nog niet kennen. My name is Nikaya. I play center for Safkool. Center is zo groot naam. Deze man wat elke naweek om zichzelf in zijn leven op het spel zet voor Safies. Dus ik wil zeggen, Boeta, wel dan alsjeblieft moet je kop gaat leren. Maar zal ik een boodschap was over Guy, voor ondersteunen wat uitgekomen is, despite die losses. No, honestly, we do appreciate them. We really do. It's just unfortunate that today we couldn't make them happy. But yeah, I just want them to keep believing in us and trusting us. There will be something special next year. And that I'll always remain proud of the boys for continuously coming through here. It's not easy.
it's not easy coming through here and just taking the time away from family, time away from friends, just put your body on the line. So I really do appreciate it. Last thing before you go, I just want to say, ik heb daar live gekeken wat jullie loons gedaan hebben. Great speech. Ik heb ook nog gehad en van what's in your cup, don't let the cup spill. Great message. Als hij ook een andere boodschap was hij voor ons wil geven. Maak een zaak met iemand bij de huis dat misschien laag is, motivational message. Oh man, I just live by keep going. No matter how hard it gets, just keep going. Everyone's going through their own thing. And I mean, the sport that we play is just a testament of that. You know, when you're hurt, just keep going until you can't anymore. So with everyone out there, just keep going. Goed, ja, dank je. Samen met deze man, Benjamin, Dawai. Zijn we gewoon net, Benjamin. Die outcome, jullie gaan hopen om te krijgen vandaag. Beschrijf voor mij die emotie, hoe voelt het nou? Dank. Om voor jou thuiskaren te verloren is nooit iets makkelijk om hier te gaan, nie, maar ik denk als man net hoe ze jouw karakter kan bouwen op een van die dag. Ik vat het nooit als een verloren uit als een les. Overdag kan ik ook nog voor die guys in die kring gezegd. Dat is hoe ons opgepietjes naar de game toe is die game te lag opgevat en dat is hoe dingen niet naar ons kant terug gaan. Die jullie zijn het gebracht, die gaan ze hullen en wel dan wel op die win. Alright, het een boodschap voor die supporters wat nobody verloor. Maak eens aan hoe jullie is, jullie nog altijd, jullie daar nog altijd nummers op. Voor ons Fightful wil ik altijd eerstens bedank voor die hoe jullie achter onze mannen staan. Maak je zaak of het nou woest gaat niet, of het nou goed gaat niet. Ons rechte mensen is altijd achter ons. Van mijn kant van die boys af wil ik altijd voor hulle net bedank voor dat wat hulle voor ons betekent. Niet net op die verjaardag, maar van die verjaardag ook als baie supporters wat baie goed doen voor ons players. Ik hoop net hulle kan aanhou om dit te doen en ons sal definitief recht maken. Ik heb baie mensen gevraagd aan die crowd, wie zal favorite player? Natuurlijk was jouw naam in meeste genoemd, die allemaal zo. Ik wil wel zeggen, goede week wat ze doen op die veld en van die veld af. Maar ik wil net luisteren, het zijn plannen voor 2026. Ik heb er gehoord, iemand in de crowd die me gezegd, hij gaat spat van Savis af. Als het is wat ze kan announcen, of kan ze dit van ons deel? Dan als mensen niet kan tellen, dan ik kan niet 10 jaar bij één klap weggooien. Het zal baie moeilijk voor mij wees om weg te stappen van Safkol af om zelf, om weer in de Oerberg te spelen tegen Safkol. Dat zal een baie moeilijke besluit wees, maar ik is Safis all the way nog altijd en zal altijd wees. Hoor Safis op nog altijd zo. Alsjeblieft, los dit die rumors. Alsjeblieft, man, yes. Alright guys, ons is nou hier zo met die mannen wat nooit gezien wordt, maar wat voor jullie die beeld gee. Ons hier zo met die streamers. Een van die streamers van die Sanlam Boland Top 12 en een storm zou hem zitten, mannen. Stel alsjeblieft jezelf voor wat die dan niet kennen. Ik is Enslen, ik is die ninja, die man achter die camera's. Zwaar, jij niet zo? Talent plaatjes, ik is ook die productiebestuurder en cameraman. Zal ik bij je bekend, daarvan ken ik jou. Jij dan ook. Ja. Zeg me gewoon net guys, wat was die moeilijkste wedstrijd? Wat jullie al ooit moest gaan livestreamen? Nee, de eerste een was voor ons, die een in Botterveer. Ik kan voor hem vragen, toen ons alles gezet op en net wat ons moet live gaan. Toen slaan het was geen internet zijn. En ik kan voor hem vragen, was het gestrest, was het mal geraakt verstaan. En mensen zien niet bij je keer uit denk, veel stress, ik kan even al die maar gaan niet verstaan. Want kijk, hij is dus mijn rechterhand. Alles wat ons zet op, dan check ik wat hij doet, hij check wat ik doe. Hij vraagt altijd van mij, het is gemakkelijk, het is alles wat je moet net verstaan. Zo, als dat ding skier vloer verstaan, dan is het op mij om. Als het rook. Nee, smart man. En bij je mensen zien nooit die kant. Dus ik heb ook vorige bij een paar keer, dan sta ik achter, ik zie het gaat gerook. Als kijk die camera, hij kan toe, hoi, pas op, maar kom je weer. Zo, ik respect voor wat jullie doen van, op je oude van die dag, is dat het product wat die mensen van buiten kan afzien, wat die wat nog niet kan voor jou te komen. So ik wil het luisteren ook, dan Dylan. Voor die volgende games dat nou opkomt, die top 12 komen nou tot de einde toe. Wat was die grootste beslissing wat jullie moest nog maken? Zoals dat TMO, wat misschien, was daar een replay wat er gewerkt had, was daar iemand wat aan die pad gelopen, toen kan je niet zien, wat was hij oomlijk voor jou? Als je bij elke productie gaan naar fouten en zo, maar soos hij gezegd, ik is zijn recht aan, als hij mij recht aan, verstaan soos. So jullie is elkaar recht aan. Ja. Dat is wat ik wil zeggen. Guys, voor de rest van die top 12, ik hoop ik zie jullie daar zo in Wellington nog, als jullie hebben betrokken bij die semis en zo. Kijk maar nou, support voor daar in 3. Maar misschien worden jullie geupgrade naar supersporten, man, weet nooit. Maar ik wil zeggen, dank je wat jullie doen. En die mensen zeggen ons nooit dank, niet maar net als die sound laat af als die mensen kwaad, ja maar kijk hier, zwak streamers of zo. Dus ik wil wel zeggen, als mensen wat jullie respecteren, want die persoon wat misschien bij de huizen wat in een rolstoel zit of wat die echt ja, die kan gaan intunen op de livestream en veel support. Dus ik wil zeggen, guys, baie dank wat jullie doen. En sterkte voor de rest van die top 12 mannen. Bless bro. Dank je. Dit is mijn broer wel wat er gebeurt in. Oh ja guys, hij is einde van de video. Rond of 4.
van die Sanlam Boland Top 12 is voorbij. Daar het die been nou net hulle goed afgezet. Hulle gaan nou oppakken om te gauw weer terug Wellington toe. Wat een groot wedstrijd was het. Van minuut 1 af tot minuut 80. Grote. Ik heb het zo pas gehoord. Botrevier het gewin. Zo baie geluk aan Botlas aan de overbukspan. Zo nou is die dang kook nou. Het gaat nog een rook. Zoals weet je nou eens meer. Wie gaat semi-stoon, wie gaat finals doen. Als nou zo die maatens. Zo we allemaal zijn wat nog speel. Sterkte. Elke klap buiten. Elke klap wat niet gewinnen wat daarin. Want ik zei, hou jullie koppen hoog, vooral wat saffies. Hou jullie koppen hoog. Als mensen achter jullie staan. En als ze niet is op je channel. Moet je vergeten te liken, moet je vergeten te subscriben. Zeg ik volgende week. Ons was hier. Binnenkant. Hou je.